Vertel even, wie ben jij? Welke lijst is het? Wat heb je de afgelopen 4 jaar gedaan? En wat ga je de komende 4 jaar doen? Dag Arno, mijn naam is Roel Leers. Ik ben de lijsttrekker van de lokale politieke partij in Heerlen, Hartleers. En wat hebben wij gedaan? We hebben onlangs de verkiezingskrant verspreid in de hele stad om mensen te informeren van onze punten. En aan het begin van de vorige periode, een jaar of 3, 4 geleden inmiddels alweer, werden wij verrast door de gemeente Heerlen dat men opeens een heel groot gedeelte van de binnenstad wilde kopen voor 22 miljoen, omdat de Hogeschool Zuid daar naartoe zou gaan. Toen hebben wij de stukken gelezen en kwamen we al heel snel tot de conclusie van die Hogeschool Zuid die gaat niet komen. Werden we verguisd en dat kan niet en jullie gunnen dat de stad niet. Het staat gewoon zwart op wit, je kan het lezen. De ene overeenkomst verliep en de andere ook. En uiteindelijk bleek, Hogeschool Zuid komt niet. En hoop hoera, nu zou de Universiteit Maastricht gaan komen. En die wil ook gaan komen, maar die gaat starten in september met enkele tientallen studenten in de campus bij de APG. En wie zegt hoe snel ze groeien, of ze groeien en of ze niet gewoon in die campus blijven. Want de APG heeft aangegeven dat er honderden ontslagen gaan vallen. Dus daar komt een hele hoop ruimte bij. Ja, en als ze daar eenmaal goed zitten, dan kan ik me zomaar voorstellen dat ze daar blijven. En wat dan te doen met die dure aankopen in de stad? Dan zeggen wij, zorg zo snel mogelijk voor herontwikkeling, voor woningen, centrumondersteunende activiteiten. Maar ga dat als gemeente niet zelf doen, want dan kost het je handen vol met geld. En dat voorbeeld, dat hebben we al vaker aan de hand gehad. Onder andere met de stationsomgeving, het Maankwartier, 220 miljoen en heel veel leegstand. Nu heeft de Belastingdienst allerlei gebouwen gekocht via de Rijksgebouwendienst, die ze dan gaan invullen op termijn. Maar dat zijn duizenden vierkante meters leegstand. En daarvoor bouw je niet, daarvoor geef je geen geld uit. De gemeente had daar een pand aangekocht voor 11 miljoen. Dat bleek maar 7 miljoen waard te zijn. Staatssteun, 4 miljoen te veel betaald. Vervolgens is dat pand verkocht voor 1 miljoen of 6. Terwijl het voor 10 miljoen in de boeken stond. Weer 4 miljoen verlies. En op die manier moeten wij niet doorgaan. Wij vinden dat er een openbaar bestuur moet zijn wat zich verantwoordt aan de stad en bezig is met hetgene waar het om draait. Nu zie je dat onlangs weer een dikke week geleden bekend werd dat er een heel groot plan is om het Maankwartier uit te breiden. Dat wilde men niet openbaar maken, daar ben ik maanden mee bezig geweest. Dan zie je een foto van allerlei wethouders met glazen drank in de hand, proostend bij de ambtenaar thuis, die ook de bedenker is van het Maankwartier. En dan wil men weer een project optuigen van honderden miljoenen, 300 miljoen zo over de duim. Terwijl pas nog in Hoensbroek de hele markt werd voorgezet met wat oude pallets en wat stukken hout erop, wat bloemen erin. Dan denk ik van jongens, hoe serieus is het? Wat je de ene gunt, moet je de andere ook gunnen. En dan niet bijvoorbeeld Hoensbroek, de wijk en de stadsdelen aan het lijntje houden en in het centrum het een en het andere megaproject optuigen. Heerlen, dat zijn wij allemaal. Daar horen dus ook al onze stadsdelen en al onze wijken bij. En ik denk dat wij als Heerlen pas meters kunnen maken als we ook samen dat gevoel krijgen, dat we samen voor die stad gaan. En dan moet ook de gemeente begrijpen dat diegenen voor de balie, dat diegenen zijn waar wij het voor doen. En niet lastig of moeilijk, of we zeggen nee, of dit kan niet, of het duurt allemaal lang. We moeten allemaal een beetje het gevoel krijgen van we gaan het samen vooruit helpen. En dat kan gewoon. Want ik heb de afgelopen jaren weer 10 mensen kunnen helpen met in mijn ogen allemaal futiliteiten. Maar die wisten de goede weg niet te vinden. Of die kregen niet de goede reactie om vooruit geholpen te worden. Ja, en als je dan in die positie zit om de stad te helpen, om mensen te helpen en daarmee ook Heerlen vooruit, dan moet je dat niet nalaten. Nog 1 minuut hoor ik. Nou, dan zijn we goed op weg. Ik zou ook vooral iedereen aanraden om in die 4 jaar eens te kijken naar een raadsvergadering of een commissievergadering en te zien wat diegene ook doet die nu van alles belooft. Trekt hij of zij ook wel eens de mond open? Zegt men ook eens wat zinnigs? Heeft men de stukken gelezen? Dus er hoort ook wel werk bij hoor. Een gemeenteraad is niet zomaar een praatclubje. Het is een doelclub die je stad vooruit helpt. En wij moeten ons verantwoorden aan die stad. En die stad heeft eigenlijk de kans om een stem te geven aan een partij of aan een persoon waar ze zich gelukkig bij voelen. En dan zou ik zeggen, ga voor een lokale partij. Kies voor Hartleers. Wij zijn weliswaar de luis in de pels, maar nog veel vaker die wakkere meekijker die zorgt dat er geen problemen ontstaan en dat dingen die beter kunnen ook beter gaan. En wat dat betreft zou ik zeggen, ga voor Hartleers. We hebben hart voor de stad en we gaan er met volle ziel tegenaan.